Het is een Backyard Ultra Challenge. Bij de Backyard Ultra lopen ze op één route, 6,7 kilometer. En ieder uur moeten ze op tijd binnen zijn. En het volgende uur starten ze weer opnieuw. Net zolang totdat er geen lopen meer over is. Dus we weten niet hoe lang het gaat duren en hoeveel kilometers ze gaan lopen. In België zijn 2 mannen die hebben 101 uur gelopen. Maar daar gaan wij niet vanuit dat dat hier gaat gebeuren. Dit is iets wat wereldwijd al gedaan wordt. Dus wij hadden gezien en dat hier ook nog nergens gebeurt. Dus wij zijn de eerste in het Caribisch gebied. Dus het leek ons leuk om dit te organiseren. We moesten een route hebben die iets meer dan 6,7 kilometer was. Dat is wat er voorgeschreven staat voor dit evenement. En toen wilden we graag wel iets wat echt Arubaans is. Dus en een stukje over de trail en een stukje over de Noordkust. En toen kwamen we uit bij de Alta Vista. En dus we hebben een route die net ietsjes meer is dan de 6706 meter. Dus een leuk uitdagende route. Een stukje over het mountainbike trail. Een stukje over de Noordkust. En we eindigen weer bij de Alta Vista Chapel. Nu 12 deelnemers. We hebben dit redelijk klein aangepakt. We hebben het via social media verspreid. En er kwamen alleen serieuze lopers op af. Dus mensen die in ieder geval minimaal een marathon hebben gelopen. Veel hebben ook al de Ronde van Aruba single gelopen. En een aantal fulled Ironman atleten. Dus we hebben goede lopers. Ik hoop dat we er een mooi evenement van kunnen maken. En dat in ieder geval de 24 uur gehaald worden door de lopers. En dan dat we Aruba mooi op de kaart kunnen zetten zo.